Ik ben Michael Zomer, ik ben 32 jaar oud en ik ben filmmaker. Mijn werk zou je kunnen kennen van Discovery Channel, Red Bull, Volvo Ocean Race. En sinds mijn 8e maak ik al film en dat is misschien wel mijn grootste passie in mijn leven. En die voer ik met heel veel liefde vandaag de dag nog steeds uit. Niet meer op dezelfde manier als vroeger, veel in de extreme sports gedaan, nu veel meer de documentaire kant op. Maar ja, vandaag de dag is het voor mij gewoon heel belangrijk dat ik verhalen mag vertellen en andere mensen kan inspireren door hetgeen wat ik ervaar door mijn ogen en mijn perspectief. Ik kan me nog heel goed herinneren dat ik vroeger de videocamera van mijn vader meenam en dan met de boys in de buurt het skateboarden ging vastleggen. Want ik heb mijn roots in de extreme sports, BMX'en, skateboarden deden we vroeger altijd. En ik was altijd diegene die een camera mee had. Dus ik begon daar op hele jonge leeftijd mee en zodoende ben ik daar steeds verder in gaan ontwikkelen. En sommige jongens werden gesponsord, toen mocht ik filmpjes maken voor die merken. Ja, dat werden op een gegeven moment grotere merken. Ja, op een gegeven moment is dat je werk en eigenlijk kwam dat altijd voort uit een passie en dat is het nu nog steeds. Ik wist eigenlijk niet altijd dat ik echt filmmaker zou worden, want toen ik hiermee bezig was dat nog veel meer een niche market. Nu is het veel meer accessible om gewoon een camera te kopen en ook goedkoper en al snel mooie dingen te maken. Toen was het nog digitaal en was het duur en er was echt een niche-markt, ook cameraman. En mijn ouders hebben me daar ook al voor gewaarschuwd, zo van ga het maar doen. Maar het is wel een onzekere toekomst misschien, want je weet niet of je in die markt terechtkomt. Maar ik ben het gewoon altijd blijven doen vanuit mijn hart. Maar ik wil eigenlijk dierenarts worden, dus ja, toch anders gegaan. Mijn werk is redelijk uiteenlopend. Ik vlieg naar het einde van de wereld toe om daar met inheemse stammen verhalen te vertellen. En doe ook wel eens een documentaire in Nederland over een atleet. Recentelijk over een Yalu-lange race. Hij kitesurfde en zij ging door een enorme depressie. Daar heb ik mijn eerste full-length documentaire over gemaakt. Maar ik werk ook veel voor NGO's. Nu werk ik voor een NGO die heel veel voor animal welfare doet. Dus daarvoor reis ik dan weer naar Afrika. En dat zijn verhalen over natuur, environment en dat soort maatschappelijke onderwerpen. Het vastleggen is niet een volledige uitdaging en is voor mij ook niet de hoogste prioriteit altijd. Om het op de juiste manier de mooiste vast te leggen. Ik ben toch wel echt een documentairemaker en voor mij zit het veel meer in het verhaal zelf. Hoe bereik ik de kijker en welke emotie wil ik bij de kijker loshalen? Welk conflict wil ik aankaarten? En hoe moet de kijker zich voelen achteraf? Moet het een gesprek aan de kaak stellen? Wil ik een maatschappelijk onderwerp aankaarten? Wil ik iemand chockeren? Wil ik iemand vrolijk maken? Wat wil ik doen? En ik denk dat daar de uitdaging hem heel erg in zit. En daar gaat mijn vuurtje van branden, zeg maar. Wat ik leuk vind is, ik zie een verhaal op plek A ontstaan. Dat neemt zich mee naar plek B. En bij plek C sta ik op het juiste punt, op het juiste moment om dat zo mooi vast te leggen. Dat het beeld volledig aansluit op die emotie van dat moment. En ik denk dat ik dat over de jaren dat ik daar goed in ben geworden. En als ik dat dan sta te filmen op dat moment, dan denk ik yes, weet je wel. Dan heb ik mission achieved. Filmen kan je leren. Dat is gewoon veel uren maken, bekend worden met een bepaalde camera. Dat moet een soort van automatisme worden. Net zoals dat je niet meer nadenkt met schakelen in een auto. Dat moet filmen eigenlijk worden. Maar verhalen vastleggen en dat heeft ook te maken met mensenkennis. En ik denk door mijn vele reizen die ik heb gemaakt en mijn eigen zelfontwikkeling die ik heb doorgemaakt, denk ik dat ik daar skills in heb opgebouwd. Dus ik denk dat het te maken heeft met je eigen karakter om ook bij iemand anders wat los te kunnen maken. Dus het heeft ook met je eigen ontwikkeling te maken om uiteindelijk datgene bij iemand anders het vertrouwen te wekken om dat verhaal los te peuteren wat je wil hebben. En ja, dat vind ik het mooiste. Ik denk dat ik door mijn eigen persoonlijkheid een bepaalde toegang kan krijgen in bepaalde culturen of mensen. En of dat nou iemand is die op de straat woont of iemand die miljonair is. Ik heb een soort van makkelijk accepteerbaar. Kom maar binnen en je bent welkom en ik vertel je mijn verhaal. En dat had ik toen al, als ik naar heel oud werk kijk, waar ik vandaag de dag ook nog wel trots op ben. Dan zie ik dat al terug. Dan zie ik, wow, ja, zie je wel. Hij opent zich naar mij omdat ik met hem vibe. Zo kan ik het beste omschrijven.
dat heb ik nu door, dat ik dat kan. Toen was ik in mijn 20 jaren, toen was ik me daar minder bewust van. Maar nu kan ik die skill dus extra benutten, want ik weet dat ik hem heb. En ben me er bewust van en kan hem inzetten. Zo van, oh ja, nu moet ik even, niet gemaakt, maar het is een natuurlijke kracht die ik heb, denk ik. Nou, in mijn werk richt ik me heel vaak op subculturen, dus dat vind ik heel interessant. Om in een bepaalde laag van de samenleving te duiken die niet aan de oppervlakte ligt, om dat te documenteren. Veel makers tegen wie ik opkijk, die reizen naar het einde van de wereld en dat inspireert mij enorm. En wat mij enorm inspireert is dat ze met minimale middelen maximale dingen maken. En daar streef ik ook naar. Om dus met een compacte setup zulke dingen te creëren, goed audio, goede exposure, om dat allemaal samen te laten komen. En ook nog eens die acceptatie te creëren van de mensen. Want ja, als je daar met een kerstboom van een camera aankomt, dan schrikken mensen daar ook van. En dat heeft invloed op je verhaal. Dus hoe kleiner, hoe beter. En vandaag de dag is dat ook veel makkelijker. Vroeger ging je op pad met een mattebox en hele grote batterijen die dan mee moesten, honderden filters. En nu kan je dat allemaal terugbrengen in één compacte setup van een camera. En ja, dat geeft je zoveel meer mogelijkheden wereldwijd. Van vele reizen die ik heb gemaakt kom ik in culturen waar ze soms nog niet eens een camera gezien hebben. En één daarvan was in Myanmar. Daar ben ik heen gereisd naar een inheemse stam in het noorden van het land. En in een gebied waarbij ik eerst 4 dagen op een motorbike over geitenpaden en pot en pannen aan de motor gebonden. Ja, een onwijs avontuur om daar te komen. Toen ik daar aankwam, deze mensen hadden nog nooit een foreigner gezien. Dus het laat staan een camera. Dus ja, je kan je voorstellen, dat acceptatieproces, dat is heel gek. Die mensen willen je aanraken, want die hebben nog nooit een blanke huid gezien. En hoe pak je dat aan? Weet je wel? Je kan niet je camera uit je tas pakken en dat allemaal gaan vastleggen en zo, want dat schrikt meteen af. Dus wat ik toen heb gedaan, ik kan altijd heel makkelijk met kinderen connecten. Dat is voor mij makkelijker, want kinderen zijn, die hebben wel menings, maar die zijn niet zoals volwassenen al meer geconditioneerd in bepaalde dingen. Dus ik probeer altijd de connectie te leggen door kinderen. En die kinderen in dat dorp waren aan het spelen met een bepaalde soort ding, een soort tolachtig iets. Dus ik ging dat ook proberen en dat lukte me natuurlijk de eerste 20 keer niet. Maar ik ging doorzetten en op een gegeven moment lukte het wel. En toen ging het hele dorp voor me klappen en toen was ik 's avonds uitgenodigd bij het dorpsoudste, bij de sjamaan om daar te komen. En ja, toen was ik soort van sociaal geaccepteerd. En toen was de volgende dag ook meteen alles goed. Die camera, ze wisten niet echt wat het was. Die mocht ik alles filmen en vastleggen. En wat me ook wel een moment is, wat me is bijgebleven, dat ik dan beelden aan die mensen terug liet zien. Ik kan me nog een goed moment herinneren aan een andere sjamaan in Indonesië waar ik was. Die liet ik voor het eerst, hij ging zingen, een shamanistische zong. En dat liet ik hem terugzien en luisteren. En hij had nog nooit in zijn leven zijn eigen stem gehoord. Dus ja, dat soort momenten, dat blijf je altijd bij. Dat is dus heel bijzonder. En andere mensen hebben me ook wel eens verteld dat ik het terug liet zien dat ik kon tijdreizen. Omdat ze gewoon het principe niet begrepen van iets vastleggen en dat je dat dan weer kon herzien. Maar ik probeer het gewoon altijd uit te leggen als een soort van, het is een soort postcard, want dat kennen ze nog wel. Dat heb ik ook wel eens bij me, laat ik dan zien. Alleen dan bewegend en dan kan je dat terugkijken. Maar soms is het heel moeilijk, want voor ons is het iets heel normaals dat we video maken, we kunnen terugkijken. Maar er zijn nog plekken in de wereld waar ze dat echt nog nooit gezien of ervaren hebben. En dat ik dat in deze eeuw heb kunnen vastleggen, dat is gewoon zo bijzonder. Wat ik heel vaak merk in mijn werk is dat ik toch trucjes, dan wel mogelijkheden van de camera gebruik die ik uit mijn verleden heb gebruikt in de extreme sport scene. Omdat ik heel veel dingen voor Red Bull heb gedaan en action sport waarbij slow-mo mogelijkheden heel erg goed te pas komen. Gebruik ik die nog steeds in mijn documentaire werk vandaag de dag. Dus ook als ik portretten film, draai ik vaak op 100 frames. En dat ik dat in 4K op 100 frames kan vastleggen, dat is een luxe. Ja, in mijn werk word ik vaak wel beschreven als one-man army, omdat ik dan wel alleen met een regisseur draai en zelf, of helemaal zelf, dat ik het ook nog eens regisseer. En dus ook camera doe en ook geluid tegelijkertijd. En inmiddels is dat een vergroeiing van mijn lichaam geworden, maar daar heb je wel de juiste tools bij nodig om dat mogelijk te kunnen maken. Ik werk nu een tijdje met C70 en daar ben ik heel blij mee, want wat deze camera mij biedt is maximale output met minimale middelen. Deze camera is super klein. Daarbij ben ik altijd op zoek geweest naar interne ND-filters. Belangrijk voor mij is audio input.
En het feit dat ik dus op een camera audio kan binnen laten komen op 2 kanalen, frontmic kan mee laten draaien, interne ND's heb. Al deze mogelijkheden bieden mij hetgeen dat ik me meer kan focussen op regie bijvoorbeeld. Omdat het andere allemaal super smooth als een geoliede machine werkt. Tijdens mijn werk als one-man army op een locatie draai ik documentaire stijl. Wat inhoudt dat ik een personage volg of ook wel eens een dier volg of iets anders. Maar daarbij is het heel belangrijk dat scherp is. En dat ik tegelijkertijd mee kan luisteren met het verhaal. Wat wordt er verteld? Wat gaat de situatie zijn? Ik moet anticiperen op het volgende. En daarbij gebruik ik heel veel autofocus, zodat het personage altijd scherp is. Dat de focus natuurlijk meebeweegt. En dat is heel fijn dat dat zo werkt. Daarnaast gebruik ik autofocus ook vaak wanneer ik in interviewsettings zit. Dus dan zit ik naast de camera en film ik een personage. Wanneer hij naar voren of hij of zij naar voren en naar achter beweegt, blijft de camera scherp. En ik heb er volste vertrouwen in wanneer ik naast de camera zit dat het plaatje oplevert wat ik wil. Ik heb recentelijk een documentaire gemaakt over mental health, waarbij ik een meisje heb gevolgd gedurende een periode dat zij door een depressie ging. En daar zat ik ook in situaties dat we gewoon bij het avondeten zat ik daar ook gewoon bij. Nou, dat is al heel wat, dat in zo'n situatie de bom ontploft tussen de familie en de gesprekken plaatsvinden. Maar om dat ook nog eens vast te leggen, dat is een enorme uitdaging. Maar het feit dat ik dus met zo'n compacte camera daarbij kan zijn, dat het geen rol speelt en dat ik tegelijkertijd kan regisseren, meeluisteren en soms ook wel een beetje kan porren in de wond om uiteindelijk echt het verhaal naar boven te krijgen. En kan vertrouwen op de autofocus van de camera en dat het geluid goed binnenkomt. Ja, dat is een heel mooi gegeven. Ik werk vaak in omgevingen die niet controleerbaar zijn. Dat houdt in dat je niet altijd de tijd hebt om een lenswissel te doen of studiowerk. Mijn werk is vaak documentaire gerelateerd. Dus daarvoor bind ik me eigenlijk aan zoomlenzen. Zodat ik altijd de ruimte heb om in te zoomen op een onderwerp. Of om net even een closer te gaan zonder dat ik daarvoor naar voren hoef te stappen. En dat geeft mij wel een heel breed scala aan mogelijkheden met 1 lens. En dat is enorm fijn. En de lenzen die ik daarvoor gebruik zijn de Canon RF lenzen. Mijn lievelingslens is de 24-105. Omdat deze lens ook image stabilization heeft en f4 is, wat voor mijn werk vaak genoeg is. Ik hoef niet een volledig open diafragma te hebben. F4 is voor mij het meest natuurlijke diafragma, wat het meest overeenkomt met menselijk oog en wat documentaire, wat weer aansluit op documentaire werk. Als maker probeer ik altijd vanuit mijn hart te werken. Ik heb nooit echt een concrete stip aan de horizon van daar wil ik heen, maar ik maak altijd wat op dit moment goed voor mij voelt. En dat is ook gebonden vaak aan welke fase ik in mijn leven ben. Maar mijn allergrootste droom is om de serie Patterns of Life nog wel op een groot internationaal platform te krijgen. En daar zijn we nu heel druk mee bezig. En die gesprekken zijn ook al in volle gang. Dus als die eenmaal daar is, dan stop ik ermee. Nee. Maar als die eenmaal daar is, dan ben ik echt onwijs voldaan. En heb ik toch wel een soort mijlpaal bereikt. Misschien toch wel een stip aan de horizon eigenlijk.